Soms mag ik afskiën nemen. Daar gaat het volgende verhaal eigenlijk over. Ik had de poster er al even bij. The last time, de laatste keer, voor de band Frilly Fish. En ik heb Bouke en Justus op de bank. Die ben beide van de band, want Jim ging er helaas mee stopjen. Man, mooi dat je hem er binnen trouwens. Eerst maar even over de band. Wat voor band is het eigenlijk? Ja, wij doen als hoofdmoot eigenlijk wel Beatles en Stones. Kinks. Beatles en de Stones. En daarnaast nog Clapton, Jimi Hendrix, Deep Purple, Pink Floyd, The Doors. Maar ook Nederbeat, zoals Golden Earrings, nog met S erachter. En bijvoorbeeld Outsiders. En hoe lang doe je dat al als band? Want je bestaat al even, hè? Behoorlijke tijd. Ja, wij zijn eigenlijk heel apart begonnen. Het een uiteindelijk gelegenheidsbandje even voor een afschiet van een collega van Justus. Maar goed, toen kwam er een op zo, was ik bij mij spelen, want ik eepte mijn zaak op Nij en nou, zo is het een rolling ook. Maar met 2004 begonnen. Ja, en nu horen we dus helaas op. Het is mede toch de ziekte van onze gitarist. Die is slim ziek geweest en die is er toch weer mooi bij opkrabbelen. En die wordt nog even terug. Maar nou zijn we maar toch maar een punt aan te zetten. Want ja, dan was ik net een karikatuur van die zelf uiteindelijk. Hè. Dus, maar ja, we hadden er nog even zin in. Dus we batsen er nog een keer even lekker in. Ja, correct, ja. We zijn eind 2022 zijn we begonnen met repeteren weer. En nou, met het doel om inderdaad een afscheidsconcert te geven. Om het mooi af te sluiten. En ons laatste optreden was eigenlijk de beruchte weekend van 14, 15 maart 20. Toen waren we met de helft van de band en de apparatuur in de menshal op Ameland. En toen werd het opeens afgeblazen. Het was nog in de periode dat je maximaal 100 toeschouwers mocht hebben. En toen werd het toch maar afgeblazen. Dus dat was wel een beetje sneu allemaal. En dat was ons laatste optreden. Dus dat was onze tweede overzeese tournee. Want onze eerste overzeese tournee was naar Vlieland. Ja, dat was naar Vlieland. Ja. Heb een speciaal t-shirt van mij te laten zeggen net. Ja, zeker. World Tour. Absoluut. Hey, even door de namen voor de band. Het is een grappig verhaal, want het had met de kruim mij deels de Kinks. Weet je, met noemers van spelen. Ja. Nou, lees maar eens uit. Waar komt de naam bij? Ja, dat is een beetje Justus in betenksel. Het tweede deel weet ik wel, dat is vis, omdat de drie man die visser hieten van achternamen. Ja. Dus, maar Frilly, en nou het Frilly verhaal? Ja, dat is een van de nummers die we eigenlijk meestal wel spelen. Dat is Dedicated Follower of Fashion. En daar komt de zinsnede in voor Frilly Nylon Panties. En Frilly betekent eigenlijk letterlijk iets van rafelig. Maar meer overdrachtelijk betekent het ook frivol, ondeugend. En dat is prima van toepassing op ons. Absoluut, ja. Dus, dat kan je wel zeggen. Ben je hier in de Freune Club worden of wien je met al? Nee, dat wien het net echt, want ik koe Justus eigenlijk net. Hè, maar dat is weer gewoon eigenlijk, ja, ze wien zelf een beetje begonnen. Want ze worden eerst met drie man, zo'n beetje ze wat liedjes brengen van die collega dan. Hè, maar goed, het Ron Olly net zo lekker, dus toch maar een bassistje erbij, toch maar een drummer erbij. Ja, dat ben ik dan. Dus, en zo is het er al in gekomen. Ja. Je moet net missen, man. Ja, ik denk dat we allemaal in principe wel verder gaan met andere muzikale dingetjes. Maar ja, precies, ja. In deze samenstelling is het gewoon einde oefening. En een beetje mixed feelings volgende week zondag. Ja. 30 april in het Raadhuis. Nou ja, maar je er maar even reclame voor. Je hebt nog hier een concert, daar is deze poster ook van. Ben er nog special guests of ga je hem gewoon lekker met de band spelen? Ja, het is wel leuk om te vertellen nog even. En we hebben eigenlijk de laatste 4 optredens hebben wij altijd als gastmuzikant gehad. Simon Bullock. Een hele goede blues, Montemonica speler, heeft een hele goede bluesband uit Utrecht, Blues Shack. En die komt als gastmuzikant en misschien is er nog een andere surprise, maar die gaan we niet verklappen. Maar het belooft in ieder geval een hele volle bak te worden. Café het Raadhuis in Drachten. 30 april. Ja, oude Koninginnedag, 30 april. Hoe let? Fjouwerhoer. Wat is het, wat staat er? Vanaf 3:30. Ja, Fjouwerhoer. precies. Ja, dat is aanvang, ja, goed. Toch even weten, want de oorleding is inderdaad de ziekte van een van de leden. Hè, Ja. Hoe gaat het daarmee? Nou, gelukkig, we hadden eerlijk gezegd niet gedacht dat we nog weer zouden spelen. Maar hij heeft een hele zware tijd gehad, maar hij is gelukkig weer bovenop gekomen. En in ieder geval is het zover dat we dit kunnen doen. Daar zijn we hartstikke blij mee. Ja, dus toch nog een beetje positief einde in dat. Ja, zeker. Hey, want uiteindelijk is het een zinsnede uit een tekst van de Rolling Stones. Hè? Maybe the last time. Ja, maybe kunnen we net zeggen. Het is dus echt the last time. Ah, kijk. Ja, mooi. Ja, zo'n cirkeltje soms ik waarom. Heren, een heel soort plezier door de rest van de band. De groeten. Zullen we zeker aan. Frilly Fish, ja, het is een verhaal die we vaker jaren. Mensen die mij zien al een prachtig mooie muziekmaatje. De lol in hebben. En soms maar ergens met stopje. Nou goed, dan vier je in ieder geval nog hier een feestje. En dan kun je ook gewoon heen gaan. Ik zou zeggen, pak een potje bier. Gin er lekker bij staan. En gin er gewoon heen. 30 Mag ik nog één april. ding zeggen, Willem? Ja? Want Concertgebouworkest en NNO zijn ook coverbands, hè? Dat is een grapje van de band die het heel vaak maken werd. Maar nou ik even niet. Dit is al even verloren win.